Oké, goedemorgen. Daar zijn we weer met een update van Merlies, Marlies en Radiance. Het is nu week 3. En ik vind het super goed dat jullie allemaal kijken. En ook leuk dat er reacties komen op de vlog. Van, bijvoorbeeld afgelopen week was er een vraag van een van de grootste tomaattuinders van Nederland over ja, hoe zit het nou met die combinatie tussen onderstam en bovenstam. We zijn er deze week ingedoken en ja, we komen binnenkort met een gedegen antwoord. Maar ja, blijf vooral reageren op de vlogs. En we gaan zo even naar het gewas. Nou, hier staan we weer tussen de Marinies aan mijn rechterhand en Merlies aan mijn linkerhand. Ja, zoals de situatie vergeleken met vorige week is niet veranderd. Dus Merlies ligt een stukje voor in de ontwikkeling als de Marinies. Maar ook de Marinies bloeit nu volop, dus dat gaat de goede kant op. Ja, wat we er verder zien, we hebben natuurlijk deze week een dramatische week gehad qua licht hier in het Bleiswijkse. Ja, we doen er alles aan om het gewas goed te houden, maar ja, het is wel spannend. Hier sta ik bij de Radiance en ja, ook hier een mooie ontwikkeling, eigenlijk vergelijkbaar met Merlies. En wat we bij de Radiance doen is dat we vanaf het eerste tros, vanaf tros 1, snoeien we alles op 6. En ja, bij de Merlies kiezen we ervoor om de eerste tros op 4 te snoeien, omdat die tros vaak nog niet helemaal super ontwikkeld is. Daarnaast is het zo dat afgelopen vrijdag hebben we alles op de mat gezet. En je ziet al leuk de worteltjes de steenwol ingaan. Oké, hier staan we in de belichte kast. Hier gaan we ook even naar de 3 rasjes kijken. En ja, wat ik hier nog even wil benadrukken is dat ja, Merlies is het grootste grof trosras ter wereld. En we zijn altijd op zoek naar opvolging. En ja, wij zien in Marinies eigenlijk wel een goede opvolger. Maar voordat je een opvolger hebt, moet je voorstellen dat het duurt 5 jaar voor veredeling om iets te maken. En daarna duurt het zeker nog 5 jaar om een goed teeltrecept te vinden voor die opvolger. Want de Merlies en Marinies moet je echt heel anders behandelen. Hier sta ik dan tussen de Merlies aan mijn rechterhand en Marinies aan mijn linkerhand. En ja, eigenlijk beeld niet heel veel veranderd met vorige week. We zien wel dat Merlies toch weer iets meer hersteld is ten opzichte van laatste week. Deze week ook weer een keer gemiddeld vruchtgewicht gemeten. En ja, de Marinies is ongeveer 15-20% zwaarder als de Merlies. Hier sta ik bij de Radiance als laatste gewas voor vandaag. Staat netjes in balans, staat goed te groeien. De extra stengels zijn ook netjes bijgemaakt. En ja, als laatste nog, van, mocht je een verzoek hebben om iets anders te zien of iets extra's te zien, dan kun je je reactie achterlaten hieronder in de vlog. Tot volgende week.